dank u. Ik moet natuurlijk ook bescheiden blijven. Dit is dagelijkse kost voor mij. Ik ben zo famous. Echt goud waard. Heb je de mensen gezien? Vlaamse vrouwen in Hollywood. Oh, sorry Jessen, ik kijk daar niet naar. Allee, Orfea, hoe kunt je? Ja, How dare you? Dank je voor het compliment, mevrouw Gebelen. It was not funny. Wat zeg je tegen? No, it wasn't. Oh, kijk die kind. Ruben Simons, stop met filmen. I'm serious now. Jessen, dat is wel een enkeldag, hè? I'm really serious, Simons. Oh my gosh. Oh my god. Jessen, Simons, doe zo wel en ik zet het op YouTube. stop. Dan heb ik stop met jullie. Facebook, Jessen, tagje. Ja, oké, misschien ook goed. Ik ben altijd een gangster. Ik ben een gangster. Dat is gewoon 7. Ik ben nog altijd een gangster. Zet het af, ik ben een gangster. Ik zweer dat. Ik zeg het neer. Zet het af, Ruben. Ruben!